Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma en Wierda Partners Vermogensbeheer. Welkom bij het Cambuurjournaal. Er wacht het weer een wedstrijd en wat voor een. Go Ahead Eagles is de tegenstander. En let dat nou krijgt de club wezen die het 2 keer eerder dit seizoen woen had van Cambuur. In de competitie onder het begin van dit seizoen en onder het eind van het verliezen hier voor de beker woen de Deventenaren Jerek in Ljouwert. 3 keer in een seizoen verliezen van Go Ahead Eagles. Dat kan toch net gebeuren? Nee, maar Go Ahead Eagles doet het hartstikke goed. Gewoon eerlijk wezen. Hè. Die zit er net met Satsi hier de eerste wedstrijd speelde. Die ontwikkelt zich heel goed. Maar altijd reëel wezen. Dus het wordt een heel lastige pot. Maar hij zat denk ik net, joh. Ik denk gewoon, morgen hebben we een wedstrijd. En die wedstrijd wil ik winnen. Zie wie we spelen. Maar goed, dat zie je hem 2 keer verslaan had, dat waren net voor extra motivatie of extra gevoelens of zo. Dat maakt het daar niks uit. Ja, wij willen van iedere tegenstander winnen. Of we er nou 1 keer van wonnen, of 1 keer van verliezen, of 1 keer gelijk spelen. We willen van iedereen winnen. En ja, uitwedstrijden doen we dat al een jaar en 2 maanden. Henk de Jong viert 1 wijziging toch in zijn opstelling. Isaac Calon, hij is dus blessure, kind net meidwan. En hij zal vervangen worden door Giovanni Korte. Hij mag eindelijk weer eens in de basis beginnen. Ja, tuurlijk, zeker. Daar ben ik hier voor. En ja, wat ik zeg, ik ga keihard mijn best doen. Nou is Go Ahead Eagles een lastig ploegje, daar weten jullie alles van. 2 keer eerder dit seizoen verloren. Waarom is dat zo'n lastige ploeg? Nou ja, ze zakken veel in en laten ons komen en ja, laten ploegen komen. En ja, daar moeten wij wat op verzinnen en dat gaan we doen. Gaan jullie iets anders doen dan in die voorgaande 2 wedstrijden? Of gaan jullie gewoon jullie eigen spelletje spelen? Sowieso gaan we altijd ons eigen ding doen. En ja, dat is ook ons sterke punt. Maar ja, natuurlijk moeten wij ook iets bedenken om daar doorheen te komen. En ja, dat gaan we natuurlijk niet verraden. Jammer. Ja, natuurlijk. Ja, nee, klopt. Nee, maar het leeft in de groep. We moeten echt, ja, wat je zegt, 2 keer verloren eerder. En deze moeten we echt pakken. En dat merk ik wel en dat gaat gebeuren. De ziekenboeg van Cambuur had er weer in bij. Isaac Calon. Hij voelt uit in de wedstrijd van verliezen weekend. En hij trainde op de laatste training apart. Onder andere mij Mitchell Paulussen. Ek Michael Breij op het trainingsveld. Hij zal het zien Go Ahead Eagles nog net bijwezen. En hoe zit het met Nick Dodeman? Henk de Jong zei verleden weekend dat Dodeman no Go Ahead Eagles weer onsluiten koer. Maar dat liep het net het geval te wezen. Je moet ik een beetje toekwijzen. Ik heb hem morgen brengen. En zo'n na week is Gino Antonia, hij is na week naar Curaçao. Dus we kunnen beter zwaren dat we dat jonkje helemaal fit krijgen. En dat hij over de week eventueel starten kan. Of wat dan ik. En dan hast er weer een boetespel bij. En als je nou risico neemt in wedstrijden, is het dat het net goed komt. En dus nog geen Nick Dodeman in de basisopstelling bij Cambuur. Antonia is nog altijd de rechtsboeten. En Farin, de wijziging die hem on kunnen reliet. Korte in de basis voor Calon. Cambuur vindt in Go Ahead Eagles een verdierende ploeg. Ze komen maar lastig van de eigen helte af en liet de Cambuur het spulmaatje. Dat slag het heel aardig in die openingsfase waarin Cambuur logischerwijs het meeste balbezit heeft en ook de eerste kans creëert. Dit is Antonia, kapt komt naar binnen, helpt uit. En dat schot gaat correct voor de goaldel van Go Ahead. Het eerste gevaar van notabene de oudspeler van de ploeg uit Deventer, Antonia. Dit is Giovanni Korte, de man die het dus weer een basisplak krijgt. Hij liet het hem vast erin, maar via Moulin komt de bal uiteindelijk onder de rechterkant op een ei bij Antonia. Die had tiert voor een actie of voor een voorzet. Het wordt een voorzet. Nou ja, een schot liet het haast. Met Jay Gorter nogal een moeite met het, de keeper van Go Ahead. Dan wordt hier een trading maken en Mike Cambuur nog een vrije traap nemen. Op een meter als, nou, laten we 22-23 van de goal. De oetreding wordt maken op Moulin en dat is ook de man die de vrije trap neemt. Leeg. En Gorter kind de bal uit de hoekenwij tikje. Het blijft dus nog altijd 0-0. Nee, 3 minuten voor het balje. En als Go Ahead Eagles dan eens de bal heeft, dan zet Cambuur heeg druk. Maakt het de ploeg uit Deventer het lastig om daar opbouwen te komen. Dit is Cambuur met Moulin. Kapt oor, speelt het naar de rechterkant, naar Muren. Komt de voorzet bij Orad Mangoen. Die kan net uithellen en in tweede instantie vol. Maar in de kwarte hoeken is het op een nij Gorter die het redding brengt.
Cambuur absoluut de gevaarlijkste ploeg in de eerste fase van die wedstrijd. En je begint alweer met Robert Muren onder de rechterkant. Voor de goal zit Giovanni Korte. Maar hij leidt de bal weer om. Mauleur, is dit hem dan? Nee, dit is hem echt net. Hij wol er maar net in de eerste 20 minuten van de wedstrijd. Goeie paas van Robert Muren. Maar het shitten van Mauleur wie net goed genoeg en oer. Voor het eerste gevaar van de thuisploeg gaan we naar minuut 22. Bal op de rechterkant wordt voorbereid. Dit is Molenga. Dit is wel gelijk een goede kans. Maar de spits, de oude spits van Go Ahead Eagles, die kan net bij de bal. Hij beziekt het mooi, maar dat misleert. Dan op een einde aanval over de linkerkant. Komt het schot vanuit de tweede linie. Dit hing je bloot, een scrimmage. En uiteindelijk het voortwerkje van Cambuur. Maar hier liet Go Ahead Eagles weer even zien dat ze toch nog wel wat onvallende intenties hebben. Hier wie Go Ahead dicht bij een doelpunt. Maar de bal die wil er voor eerst net in. Dan is hier door onderschepping. Maar Cambuur verspielt de bal. Ik voort en dadelijk weer. De bal naar de rechterkant. Rabia creëert ruimte voor hemzelf. En die shit, deze bal. Maar krijgt een jonkende goal van Sonny Stevens. De Franse spits van Go Ahead. Hier weer dicht bij een doelpunt. Dan naar de tweede helft. Dit is Robert Muren. Die Cambuur spits. Die ik wel een doelpunt meidje ken. Hier wordt zien Scott blokt. Go Ahead Eagles krijgt de bal net voort. De onval gaat terug. Maar Orad Mangoen leidt hem voor. Komt de al van de bal uiteindelijk voor de voeten van Mees Hoedemakers. Nou wordt dit hem dan. Het schot is Bikkelhut. Maar op en hij blikt die keeper die gorter in het patenstien van Cambuur. Wat keept die een goede wedstrijd. En ik goed op dit schot dus van Hoedemakers. Dan tikt de Tiet ek verder. En stiert het nog altijd 0-0. Een resultaat dat beide ploegen net zo'n soort onhaven. Net met het oog op de derde periode en net met het oog op de ranglist. Cambuur wil nog wel even omzetten. Dit is Orad Mangoen. Kap naar binnen, helpt uit, schot in de kwarte hoek. Maar waar is die keeper er heel vlug bij om vat te komen dat Cambuur met de 1-0 op voorsprong komt. De grote vraag is dan, komt er nog een winnaar in de Adelaarshorst in Deventer? Kansen binnen genoeg. Alleen nog mat die bal er nog even zien. De opbouw bij Cambuur gaat je net heel goed. Er is maar een Cicero omdat Erik Schouten attent is. Die stuurt Robert Muren voort door de linkerkant. Muren had een actie in Hoers, beziekt aan de voorzetter Jan. Dek in de bal net binnen tikt weer, maar de onval gaat terug. Orad Mangoen leidt hem waarom. Mauleur, nee, die gaat er echt net in. Hij vol er echt net in. En Go Ahead Eagles viert het houden van de 0. Al is het een doelpunt. Sa bliert tenminste de mei. Orad Mangoen die hier aan de bal komt. Goed het oorschog behoudt. Maar het schot van Mauleur gaat weer oer. Het blijft bij 0-0. Beide ploegen scoren net. En Matte hier maar 1 puntje genoeg nemen. Je baalt dat je wel deze gewoon graag willen winnen. En ik denk dat het er ook in zat vandaag. Dus ja, in dat opzicht baal je wel. Maar ja, je moet blij zijn dat je de 0 houdt en dat je hem uiteindelijk niet weggeeft. Ja, nee, die winnen matten. Hè? Dus, maar ik vind wel dat de jongens goed dienen had in deze ploeg. Hè? Een geniepige ploeg. Door ze gewoon hartstikke goed. Ze zijn echt niet in hele goede vorm. En ik denk dat er hier een ploeg is die aanspraak maken op de winst en dat winnen wij. De tweede helft hebben we helemaal niks meer bij. Hè? En hetzelfde kansen we gewoon. Dus ja, dan moet de krek ingaan. Maar of het zien dit brengen kennen, dan winnen we erachter. De Graafschap wint weer in de laatste minuut. Dat is geen nieuws zo langzamerhand. Almere wint. Dus wat dat betreft had het beter gekund deze dag natuurlijk. Ja, nou ja, elk puntje is er eentje. En die hebben we maar weer. Zo moet je het ook weer bekijken. Een beetje positief bekijken. En ja, Graafschap heeft volgens mij ook een tactiek. Dat is in de laatste minuut scoren. Dus ook weer hun goed recht. Dus zo heeft iedereen zijn eigen tactiek. En ja, wij hebben gewoon weer een puntje erbij. Zo moeten we maar bekijken. En met dat puntje stiert Cambuur na 28 wedstrijden op 60 punten. De concurrentie. Alweer winnen ze de nummer 2 de Graafschap, nummer 3 NAC Breda en nummer 4 Almere City. Ze pakken alweer 3 punten en dus rennen ze 2 punten in op Cambuur. Onderin is FC Den Bosch nog altijd de hikkensluiter met 9 punten. Ons via dit Cambuur journaal. Wij binnen op Sneurwer met een voorbeschouwing. Graag ontan. Het Cambuurjournaal waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma en Wierda en Partners Vermogensbeheer.